Jubel voor God, alle landen der aarde. Bezing de heerlijkheid van zijn naam en breng hem uw hulde. Alleluia. In de naam van de Vader en de Zoon en de Heilige Geest. De genade van de Heer Jezus Christus, de liefde van God onze Vader en de gemeenschap van de Heilige Geest zijn met u allen. Beste vrienden, er zijn zo van die momenten dat we nogal traag van begrip zijn. Iets dat overduidelijk is en toch hebben we het niet gezien. Het besef komt pas veel later. Op zo'n moment denk je dan, hoe kon ik toch zo dom zijn? Hoe heb ik daaraan toch kunnen twijfelen? Het overkomt ons allemaal wel eens, ook bij Jezus' leerlingen. Begrijpen dat Jezus, die dood was, terugleeft, dat hij verrezen is, het duurt toch wel even voor ze hun twijfels overwinnen en tot geloof komen. Ons geloof in Gods eindeloze liefde voor u en mij. God heeft ons niet geschapen voor de dood, maar voor het leven, het eeuwig leven. Een leven in diepe verbondenheid met hem en elkaar. Een leven waar de liefde centraal staat. Net zoals Jezus, onze redder en verrezen Heer, het ons heeft voorgedaan. Bidden we daarom eensgezind om vergeving. Daar waar we te veel aan onszelf en niet genoeg aan de ander dachten en aan God. Deuren en vensters waren gesloten en toch kwam Jezus binnen om zijn leerlingen zijn vrede te brengen. Voor al de keren dat wij de deuren en vensters van ons hart gesloten hielden. Heer, ontferm u over ons. Heer, ontferm u over ons. Jezus zond zijn leerlingen uit om van hem te gaan getuigen. Voor al de keren dat we in ons doen en laten niet getuigden van Gods liefde. Christus, ontferm u over ons. Christus, ontferm u over ons. Jezus brak het brood en deelde het uit tot voedsel voor ons allemaal. Voor al de keren dat we geen oog hadden voor de ander en niet met hen deelden. Heer, ontferm u over ons. Heer, ontferm u over ons. Moge de Almachtige God zich over ons ontfermen, onze zonden vergeven en ons geleiden tot het eeuwig leven. Amen. Eer aan God in den hoge en vrede op aarde aan de mensen die hij lief heeft. Wij loven u, wij prijzen en aanbidden u. Wij verheerlijken u en zeggen u dank voor uw grote heerlijkheid. Heer God, hemelse Koning, God Almachtige Vader. Heer, enige geboren Zoon, Jezus Christus. Heer God, Lam Gods, Zoon van de Vader. Gij die wegneemt de zonden der wereld, ontferm u over ons. Gij die wegneemt de zonden der wereld, aanvaard ons gebed. Gij die zit aan de rechterhand van de Vader, ontferm u over ons. Want Gij alleen zijt de Heilige, Gij alleen de Heer, Gij alleen de Allerhoogste, Jezus Christus, met de Heilige Geest, in de heerlijkheid van God de Vader. Amen. En laten we bidden. Goede God, doorheen uw profeten heeft u herhaaldelijk tot ons gesproken. En in Jezus, uw Zoon, zijn hun woorden tot vervulling gekomen. Wij danken u om uw eindeloze liefde voor ons, uw kinderen. Niet voor de dood heeft u ons geschapen, maar voor het leven. Dit vieren we heel bijzonder tijdens deze paastijd. Het grote feest van de overwinning van de dood. Het feest van onze verrezen Heer. Daarom vragen wij u,
Open onze ogen voor hem die met ons door het leven gaat. Open onze oren voor hem die tot ons spreekt in het evangelie. Maak onze geest toegankelijk voor het begrijpen van de schriften. Door onze Heer Jezus Christus, die met u en de Heilige Geest leeft en heerst door de eeuwen der eeuwen. Amen. In de eerste lezing krijgen we de apostel Petrus aan het woord. In het begin van zijn toespraak is Petrus heel scherp voor de Israëlieten. Jullie hebben Jezus ter dood gebracht, want Pilatus wilde hem wel vrijlaten. In het vervolg van zijn toespraak wordt hij milder. Ik weet dat u uit onwetendheid hebt gehandeld, evenals uw leiders. Maar deze onwetendheid kan nu niet langer gelden als excuus. We moeten ons bekeren en de weg van de zonde verlaten. Uit de handelingen van de apostelen. In die dagen zei Petrus tot het volk: De God van Abraham, Isaac en Jacob, de God van onze vaderen, heeft zijn dienaar Jezus verheerlijkt, die jullie hebben overgeleverd en voor Pilatus verloochend, hoewel deze van oordeel was hem in vrijheid te moeten stellen. Maar jullie hebben de heilige en gerechte verloochend en als gunst de vrijlating van een moordenaar gevraagd. De leidsman te leven daarentegen hebben jullie gedood. God heeft hem evenwel uit de doden doen opstaan. Daarvan zijn wij getuigen. Maar ik weet, vrienden, dat jullie in onwetendheid hebben gehandeld, evenals uw overheden. Maar wat God tevoren had aangekondigd bij monden van zijn profeten, dat zijn Messias zou sterven, heeft hij zo in vervulling doen gaan. Bekeer u dus en heb berouw, opdat uw zonden worden uitgewist. Woord van God. Wij danken God. Heer, laat uw licht over ons opgaan. Heer, laat uw licht over ons opgaan. Als ik u roep, geef mij antwoord. God die mij recht verschaft. Heer, laat uw licht over ons opgaan. U die mij redt uit verdrukking, wees mij genadig, verhoor mijn gebed. Heer, laat uw licht over ons opgaan. Zie hoe de Heer zijn getrouwen begunstigt. Altijd verhoort hij mij als ik hem roep. Heer, laat uw licht over ons opgaan. Zegt men: wie brengt ons geluk? Heer, laat uw licht over ons opgaan. Heer, laat uw licht over ons opgaan. Als ik mij neerleg, slaap ik gerust. Gij maakt mij vrij van zorgen. Heer, laat uw licht over ons opgaan. In de tweede lezing onderlijnt Johannes dat we de zonde moeten afwijzen. De eerste stap is onze eigen zonden erkennen, om ons vervolgens te bekeren en een nieuw leven te beginnen. Een leven dat volledig in het teken staat van de liefde, de medemens liefhebben. Dit is voor Johannes de manier om met God blijvend verenigd te zijn. Uit de eerste brief van de heilige apostel Johannes. Vrienden, ik schrijf jullie met de bedoeling dat jullie niet meer zouden zondigen. Maar ook al zou iemand toch zonde bedrijven, we hebben een voorspreker bij de Vader, Jezus Christus, die geheel zonder zonde is, die al onze zonden goed maakt. En niet alleen die van ons, maar die van de hele wereld. Hoe weten wij dat wij God kennen? Er is maar één bewijs, dat we ons houden aan zijn geboden. Wie zegt dat hij hem kent, maar zich niet houdt aan zijn geboden, is een leugenaar. In zo iemand woont de waarheid niet.
Maar in een mens die Gods woord bewaart, heeft zijn liefde werkelijk haar volmaaktheid bereikt. Dan weten we zeker dat we in hem zijn. Woord van God. Wij danken. Heer Jezus, ontsluit ons de schriften. Doe ons hart branden van verlangen, terwijl u tot ons spreekt. Alleluia. De Heer zal bij u zijn. We lezen uit het Heilige Evangelie van onze Heer Jezus Christus volgens Lucas. In die tijd vertelden de twee leerlingen wat er onderweg gebeurd was en hoe Jezus door hen herkend werd aan het breken van het brood.
Terwijl ze daarover spraken, stond hij zelf plotseling in hun midden en zei: "Vrede zij u." In hun verbijstering en schrik meenden ze een geest te zien, maar hij sprak tot hen: "Waarom zijt ge ontsteld? En waarom komt er twijfel op in uw hart? Kijk naar mijn handen en voeten, ik ben het zelf. Betast mij en kijk, een geest heeft geen vlees en beenderen, zoals ge ziet dat ik heb." En na zo gesproken te hebben, toonde hij hun zijn handen en voeten. Toen ze het van vreugde en verbazing niet konden geloven, zei hij tot hen: "Hebt ge hier iets te eten?" Ze reikte hem een stuk geroosterde vis aan. Hij nam het en at het voor hun ogen op. Hij sprak tot hen: "Dit zijn mijn woorden, die ik sprak toen ik nog bij u was. Alles moet vervuld worden wat er over mij staat in de wet van Mozes, in de profeten en in de psalmen." Toen maakte hij hun geest toegankelijk voor het begrijpen van de schriften. Hij zei hun: "Zo spreken de schriften over het lijden en sterven van de Messias en over zijn verrijzenis uit de doden op de derde dag, over de verkondiging onder alle volkeren van de bekering en de vergeving van de zonden in zijn naam. Te beginnen met Jeruzalem moet gij van dit alles getuigen." Zo spreekt de Heer. Wij danken God. Beste vrienden, in de lezingen van vandaag krijgen we tot driemaal toe te horen dat we ons moeten bekeren. Het is te zeggen, ons hart moeten keren tot God, of nog beter gezegd, in ons eigen hart Gods aanwezigheid herontdekken. Sinds de dag van ons doopsel woont Gods geest van liefde, de Heilige Geest, in ons hart. Sinds de dag van ons doopsel zijn we tempel van de Heilige Geest. En die Heilige Geest roept ons van binnenuit op om te leven vanuit de liefde en dus de weg van de zonde te verlaten. God roept ons op om elkaar, om onze medemens lief te hebben en elkaar dus om vergeving te vragen en te schenken. Maar daar wringt vaak het schoentje. Laten we heel eerlijk zijn. Elkaars zonde vergeven vergt soms veel van ons. Zeker wanneer de ander ons zo diep gekwetst heeft, dan valt het ons heel zwaar om de ander te vergeven. En omgekeerd, wanneer we de ander zoveel pijn hebben gedaan, durven we de ander vaak niet meer in de ogen kijken en hem of haar om vergeving vragen. Vergeving vragen en vergeving geven vergt soms veel moed, heel veel moed. Iemand zonde vergeven betekent niet dat daarmee plotseling alles vergeten is, alsof het aangedane kwaad niets is. Nee, iemand oprecht vergeven betekent dat je hem het aangedane kwaad niet meer aanrekent. En dat is behoorlijk moeilijk. Vaak haalt eerder de boosheid in ons de bovenhand dan de vergevingsgezindheid. In de eerste lezing kregen we duidelijk een boze Petrus aan het woord die zei: "Jullie hebben Jezus ter dood veroordeeld, maar God is bereid om zijn volk te vergeven, want ze handelden uit onwetendheid."
Aan het kruis genageld zei Jezus tot de Vader: Vader, vergeef het hen, want ze weten niet wat ze doen. Zover rijk Gods liefde voor ons, dat Hij zelfs op het kruis, de meest vreselijke dood van die tijd, niet aan zichzelf, maar aan ons denkt. Aan het kruis genageld vraagt Jezus aan God de Vader vergeving voor onze zonden. Sterker nog, op het kruis heeft Jezus alle zonden op zich genomen. Hij heeft voor ons geleden. Voor ons is Hij gestorven en voor ons is Hij verrezen, om met ons het eeuwig leven te delen. Maar dat eeuwig leven kunnen we pas deelachtig worden wanneer we ook daadwerkelijk onze eigen zonden erkennen, tot inkeer komen en het vaste voornemen hebben om niet meer te zondigen. Daarnaast vraagt God van ons dat we ons uiterste best doen om ook onze schuldenaren te vergeven. Soms lukt het ons niet. Soms komt er van vergeving niet veel in huis, omdat het leed dat ons werd aangedaan te groot is. God begrijpt dat. En toch blijft Hij ons oproepen om in het voetspoor van zijn Zoon Jezus te treden en te vergeven, ten einde toe. Want vergeven is leven geven en leven krijgen. Het is bevrijdend wanneer je de ander, die spijt heeft over zijn daden, zijn schuld niet langer aanrekent. Bevrijdend voor de ander en bevrijdend voor jezelf. Wie vergeven wordt, mag verrijzen uit de dood, mag ervaren wat het is om nieuwe kansen te krijgen. Beste vrienden, God ziet ons graag en Hij wil dat we in vrede met elkaar samenleven. Hij wordt het nooit moe om ons te vergeven, om ons nieuwe kansen te geven. Laten we tot Hem bidden dat wij het nooit moe worden om Hem en ook elkaar om vergeving te vragen en het elkaar ook te schenken. In Jezus' naam. Amen. En laten we nu ook samen ons geloof uitspreken in onze liefdevolle God, de Vader, de Zoon en de Heilige Geest. Ik geloof in God, de Almachtige Vader, Schepper van hemel en aarde, en in Jezus Christus, zijn enige Zoon, onze Heer, die ontvangen is van de Heilige Geest en geboren uit de maagd Maria, die geleden heeft onder Pontius Pilatus, gekruisigd is, gestorven en begraven, die neergedaald is ter helle, de derde dag verrezen uit de doden, die opgevaren is ten hemel en zit aan de rechterhand van God zijn almachtige Vader. Vandaar zal ik komen oordelen de levenden en de doden. Ik geloof in de Heilige Geest, de Heilige Katholieke Kerk, de gemeenschap van de heiligen, de vergiffenis van de zonden, de verrijzenis van het lichaam en het eeuwig leven. Amen. De Heer Jezus opent keer op keer onze ogen en oren. Hij laat elke dag opnieuw zijn licht over ons schijnen. Vanuit dit vertrouwen durven wij bidden. Voor wie zich in het spoor van Jezus breken en delen,
dat zij door hun getuigenis anderen inspireren. Laten wij bidden. Wij bidden u, verhoor ons, Heer. Voor wie niet bij machten zijn voor zichzelf op te komen, dat zij geholpen worden in de uitbouw van een menswaardig bestaan. Laten we bidden. Wij bidden u, verhoor ons, Heer. Voor wie verantwoordelijkheid dragen in onze kerk, dat zij de vreugde van de paasboodschap uitstralen en verkondigen. Laten we bidden. Wij bidden u, verhoor ons, Heer. Voor onszelf, die hier zijn samengekomen of van thuis uit meevieren, dat wij ons volledig overgeven aan Hem, die de bron van alle leven is. Laten we bidden. Wij bidden u, verhoor ons, Heer. Voor hen van wie we onlangs hebben afscheid genomen, in Sint Clemens Hoeilaert, Anna Kraps, in Sint Catharina Duisburg, Emmanuel Philips. Laten wij bidden. Wij bidden u, verhoor ons, Heer. Goede God, wij vragen u, wees aanwezig in ons tastend zoeken naar u. Vorm ons om tot mensen die in woord en daad getuigen van uw liefde voor alle mensen. We vragen het u door Christus onze Heer. Amen.
En laten we bidden. Broeders en zusters, dat ons offer aanvaard kan worden door God, de Almachtige Vader. Mogen de Heer het offer uit uw handen aannemen, tot lof en eer van zijn naam, tot welzijn van ons en van heel zijn heilige kerk. God onze Vader, in het breken van het brood hebben de leerlingen uw Zoon Jezus herkend. Wij vragen u, geef ons het geloof om in dit brood en deze wijn uw eigen Zoon te herkennen, die uit liefde voor ons is gestorven en verrezen, en die tot op de dag van vandaag zichzelf blijft geven als voedsel voor onderweg en voor de eeuwigheid. Amen. De Heer zal bij u zijn. Verhef uw hart. Brengen wij dank aan de Heer, onze God. U danken wij, Heer God, omwille van uw heerlijkheid. En om heil en genezing te vinden, zullen wij uw naam verkondigen al onze dagen. Maar vooral in deze tijd bezingen wij u. Want ons paaslam Christus is voor ons geslacht. Aan hem danken de kinderen van het licht hun geboorte tot eeuwig leven. Aan hem danken Gods uitverkorenen hun toegang tot het rijk van de Vader. Want door zijn sterven zijn wij van de dood verlost. Door zijn verrijzenis zijn ook wij ten leven opgewekt. Vreugde om het paasfeest vervult ons, mensen die op aarde wonen. Vreugde vervult de engelen in de hemel, de machten en de krachten die u loven, die u dit lied toejuichen, zonder einde. Heilig, heilig, heilig de Heer, de God der hemelse machten. Vol zijn hemel en aarde van uw heerlijkheid, Hosanna in den hoge. Gezegend hij die komt in de naam des Heren, Hosanna in den hoge. Ja, Heer, gij zijt werkelijk de Heilige. Heel uw schepping moet u wel prijzen. Want door Jezus Christus, uw Zoon, onze Heer, maakt gij alles levend en heilig in de kracht van de Heilige Geest. Altijd blijft gij bezig uw volk bijeen te brengen uit alle naties en rassen en talen. Want van oost en west moet door een zuivere offerande hulde worden gebracht aan uw naam. Wij hebben deze gave dan ook hier gebracht, om ze aan u toe te wijden. In alle ootmoed vragen we u ze te heiligen door uw geest en ze lichaam en bloed te doen worden van Jezus Christus, uw Zoon, onze Heer, op wiens woord wij deze geheimen vieren. Want in de nacht dat hij werd overgeleverd, nam hij brood en sprak daarover het dankgebed, om uw naam te verheerlijken. Toen brak hij het brood, gaf het aan zijn leerlingen en zei: neem en eet hiervan gij allen, want dit is mijn lichaam dat voor u gegeven wordt. Zo nam hij ook na de maaltijd de beker en sprak een zegenbede uit om uw naam te verheerlijken. Hij gaf hem aan zijn leerlingen en zei: neem deze beker en drink hier allen uit, want dit is de beker van het nieuwe, altijd durende verbond. Dit is mijn bloed dat voor u en alle mensen wordt vergoten tot vergeving van de zonde. Blijf dit doen om mij te gedenken. Verkondigen wij het mysterie van ons geloof. Heer Jezus, wij verkondigen uw dood en wij belijden tot gij wederkeert dat gij verrezen zijt. Daarom, Heer, gedenken wij het heilzaam lijden en sterven van uw Zoon, zijn glorievolle verrijzenis en zijn verheffing aan uw rechterhand. Zo staan wij vol verwachting open voor zijn wederkomst en bieden u vol dankbaarheid dit offer aan, zo levend en heilig. Wij vragen u, Heer, zie welwillend neer op het offer van uw kerk en wil er uw Zoon in herkennen, door wiens dood gij ons met u verzoend hebt. Geef dat wij mogen worden verkwikt door het nuttigen van zijn lichaam en zijn bloed. Vervul ons van zijn heilige geest,
opdat men ons in Christus zal zien worden tot één lichaam en één geest. Mogen Hij ons maken tot een blijvende offergave voor U, dan zullen wij het erfdeel verkrijgen dat Gij ons beloofd hebt, samen met Maria, de heilige maagd en moeder van God, met de heilige Jozef, haar bruidegom, samen met uw apostelen en martelaren, met de heilige Martinus en met allen die in uw heerlijkheid zijn en daar voor ons bidden. Mogen de vrede in de wereld en het heil van alle mensen toenemen door dit offer van uw Zoon, dat ons in handen is gegeven, opdat wij met u worden verzoend. Maak uw volk onderweg hier op aarde sterk in liefde en geloof. Samen met uw dienaar Franciscus, onze paus, en Jozef, onze bisschop, Koen, zijn hulbisschop, met alle bisschoppen, de geestelijkheid en heel het gelovige volk dat gij het uwe noemt. Wij vragen u welwillend te staan tegenover de wensen van deze gemeenschap die hier bij u is en waarvan gij de Vader zijt. Goede God, breng in uw barmhartigheid al uw kinderen van overal bijeen. Laat onze overleden broeders en zusters, ja, laat allen die u lief waren en die van hier zijn heen gegaan, genadig binnen in uw rijk. Ook wij zelf hopen daar eens te mogen zijn, om met hen samen voor altijd te mogen genieten van uw heerlijkheid, door Christus onze Heer. In hem schenkt gij alles wat goed is aan deze wereld. Door hem en met hem en in hem zal uw naam geprezen zijn, Heer onze God, almachtige Vader, in de eenheid van de Heilige Geest, hier en nu en tot in eeuwigheid. Amen. En laten we nu samen bidden tot God onze Vader met de woorden die Jezus ons gegeven heeft. Onze Vader, die in de hemel zijt, uw naam worden geheiligd, uw rijk komen, uw wil geschieden op aarde zoals in de hemel. Geef ons heden ons dagelijks brood en vergeef ons onze schulden, zoals ook wij vergeven aan onze schuldenaren. En breng ons niet in beproeving, maar verlos ons van het kwade. Verlos ons, Heer, van alle kwaad. Geef vrede in onze dagen dat wij, gesteund door uw barmhartigheid, vrij mogen zijn van zonde en beveiligd tegen alle onrust, hoopvol wachtend op de komst van Jezus Messias, uw Zoon. Want van u is het koninkrijk en de kracht en de heerlijkheid in eeuwigheid. Amen. Heer Jezus Christus, gij hebt aan uw apostelen gezegd, vrede laat ik u, mijn vrede geef ik u. Let niet op onze zonden, maar op het geloof van uw kerk. Vervul uw belofte, geef vrede in uw naam en maak ons één, gij die leeft in eeuwigheid. Amen. En de vrede van de Heer zij altijd met u en met uw geest. En wensen we elkaar hier aanwezig of thuis de vrede van de Heer. Lam Gods, dat wegneemt de zonden der wereld. Lam Gods, dat wegneemt de zonden der wereld. Lam Gods, dat wegneemt de zonden der wereld, geef ons de vrede. Zalig zij die genodigd zijn aan de maaltijd van de Heer. Zie, het Lam Gods dat wegneemt de zonden der wereld. Heer, ik ben niet waardig dat gij tot mij komt, maar spreek en ik zal gezond worden. Het lichaam en bloed van Christus bewaren ons tot eeuwig leven.
al degenen die fysiek niet kunnen deelnemen aan de Eucharistie, bidden we nu samen met volgende woorden die op het scherm verschijnen, om Christus als brood van leven geestelijk te ontvangen. Heer Jezus, ik dank u voor uw woord van leven waarmee gij mij hebt gevoed. Graag zou ik u ook ontmoeten in de communie, uw brood van leven. Maar dat is nu onmogelijk. Daarom bid ik, aanvaard mijn verlangen om hecht verbonden te zijn met u. Kom met uw liefde in mijn hart en laat mij niet vergeten dat uw geest in mij woont. Wees gij in mij, opdat ik blijf in u, mijn Heer en mijn God. Amen. Vrede. Ik ben het. Niet bang zijn, zegt de Heer, dat ik leef. Daarvan moeten jullie gaan getuigen. Uit een parel voor elke dag van Chantal Leterme, op een bus naar Miami. Een van de busreizigers was juist vrijgelaten uit de gevangenis. Iedereen hoorde dat hij tegen de chauffeur zei: toen ik de gevangenis binnenging, zei ik tegen mijn vrouw dat ze niet moest op mij wachten. 3 jaar hoorde ik niets van haar.
Een paar dagen geleden schreef ik haar dat ik zou begrijpen dat ze me niet meer wilde terugzien. Maar ik schreef ook: als je toch nog van mij houdt, bind dan een geel lint rond de oude eik in het centrum van het dorp. Dan zal ik van de bus stappen. Als er geen lint is, rijd ik door en zal ik jou vergeten. Wat later reed de bus het dorp binnen. De man boog het hoofd in zijn handen. Hij vroeg aan de chauffeur: wil jij letten op die eik? Intussen kende de hele bus zijn verhaal. Iedereen keek vol spanning uit. Toen de bus de eik naderde, was er ineens een losbarsting van gejuich en applaus. De man keek uit het raam en zag de oude eik behangen met wel 100 gele linten. Hij rende de bus uit in de armen van zijn vrouw. Onder het gejuich van de andere reizigers verdween de bus richting Miami. En laten we tot slot bidden. Heer, u bent met ons mee op weg gegaan. U heeft zich in ons gesprek gemengd en we hebben u opnieuw herkend aan het breken van het brood. Blijf bij ons, ook als het avond wordt, dat wij met u door het leven gaan en eenmaal delen in uw heerlijkheid, waar u leeft en heerst in de eeuwen der eeuwen. Amen. De Heer zal bij u zijn. We mochten samen vieren, rond en met Jezus, de verrezen Heer. In hem strekt God zijn zegenende handen over ons uit. Hij heeft ons laten zien dat onze God een God van liefde is, die ons vergeving wil schenken en zijn vrede. Mogen wij vanuit dat geloof leven, vandaag en alle komende dagen. En zegenen u, de barmhartige God, de Vader, de Zoon en de Heilige Geest. En gaat dan allen heen in vrede. Wij danken God.